De aanleiding voor de moosje is het opstappen van Caparis-directeur Wilco de Vreese. Hier rechts op een foto. De Vreese wordt verdacht van belangenverstrengeling. Hij zou via zijn eigen detacheringsbedrijf meewerkers bij Caparis pleegd hebben. De oppositie in de gemeenteraad van Smellingenland vindt dat de raad van commissarissen van Caparis faalt had toch net goed tafelsjocht te houden. Maar de verantwoordelijk wethouder kan hem daar net in vinden. Je kunt toezicht houden en dat hebben ze dus ook gedaan door gewoon een gesprek aan te gaan en een schriftelijke verklaring te krijgen. Ze zijn dus echt gewoon op die twee manieren. Ik heb vorige week hier de term belazerd genoemd. Echt gewoon dus finaal voor de gek gehouden. Ook de accountant kon niks vinden. Ja, en wat heb je dan aan toezicht te houden? Dan heb je het maximale gedaan aan toezicht. Ja, dat vind ik eigenlijk helemaal niet interessant of ze het hadden kunnen weten of niet. Ze hebben tegen de zin van de OR in deze bestuurder aangesteld. Ze hebben daar een schriftelijke verklaring laten opstellen dat er geen belangenverstrengeling mogelijk mocht zijn. En toch heeft die belangenverstrengeling plaatsgevonden. Dus of ze het nou geweten hebben of niet en vonden of ze er wel of niet iets aan hadden kunnen doen. Ze hebben in onze ogen gewoon gefaald en ze moeten daar de consequenties uit trekken. Maar de moosje in de raad van commissarissen helpt het juist net. De stemmen staken bij 14. Om de ChristenUnie net bij het spoeddebat weer, maar er na weken nog gestemd worden. Eens voor de farm, want het is nu al duidelijk dat de raadsleden van de ChristenUnie in de moosje binnen. Wel komt er na alle gedachten een onderzoek naar het handelen van de raad van commissarissen van Caparis.